woord. U woord is lewend, onverganklik saad. Dankie dat u woord ook vandag sy doel sal bereik en u stuur dit uit, Vader. En u sal u doel bereik in ons lewens in Jesus naam. Amen. God segen rust op sy woord. Amen. Die tema van my boodskap vandag is vervolging omwille van het woord. Nou, we lees in die Bybel dat Gods woord is saad, die gesaaid word deur God. Hy gebruik mense ook om dat te doen, maar dit is iets dat leeft. En wanneer dit op vrugbare aarde terechtkom, sal dit groeien, dit sal vrug dra. Dit is die wil van onze Vader, om ons te zegen. En hy gebruik ook in besonder zijn woord om dat te doen. Om dingen voor te brengen ook. In Genesis lezen we dat God sprak woorden. En heel die wereld ontstond. Wanneer een zegen doorgegeven werd aan mensen die hem dienden, dan gebeurde dat met woorden. Als je Deuteronomium 28 gaat lezen, denk ik de eerste 14 of 15 versen gaat allemaal over zegenen. Die God uitsprak over het volk van Israël. En Jezus zegende ook die kinderen. Hij raakte ze aan en dan zegende hij hen met woorden. Maar we hebben ook een vijand, hè? En dat is die duivel. En om Gods zegeningen te stoppen, moet hij het woord stelen. Of krachteloos proberen te maken. Nou, je kan Gods woord niet krachteloos maken, want het is onvergankelijk, dat blijft leven. Maar je kan wel proberen om die aarde te beïnvloeden waar die woord in terecht zal komen. En we lezen in Matthäus 13 vanaf vers 3 over de gelijkenis van de saaier. Je kan het ook lezen in Marcus en ook in Lucas. Jezus vertelde heel veel dingen in de vorm van verhalen. Hij gebruikte verhalen om dingen duidelijk te maken aan die mensen. Ik wil ook vragen voor gebed. Er zijn verschillende mensen ook ziek die vandaag niet kunnen zijn. Johan en klein Mira is ziek en Mario nog ziek is, Kevin is ziek. Bid ook voor hen alsjeblieft. Hij zei, een saaier ging saaien. Dat is wat de saaier doet, hè. Hij zaait. Een deel van het zaad viel langs de weg. Het werd door de vogels opgegeten. Een ander deel viel op rotsgrond waar het niet veel aarde had. Daardoor kwam het zaad snel op, maar toen de zon opkwam, ging het dood. Het verdroogde doordat het haast geen wortels had. Een ander deel viel tussen de distels. En toen de distels opkwamen, verstikten die het. Een ander deel viel in goede aarde en het groeide graan aan. Op sommige plaatsen 100 keer zoveel, op sommige plaatsen 60 keer zoveel. En op sommige plaatsen 30 keer zoveel als dat er gezaaid was. Saaier zaaide zaad en kwam op 4 verschillende plaatsen terecht. Naast de weg, steenachtige aarde, tussen de distels en dan een kwart op goede aarde. Vanaf vers 19 zien wij hoe Jezus uitleg gaf van deze gelijkenis. Zei, als je het goede nieuws van het koninkrijk van God hoort, maar het niet begrijpt, komt de duivel en steelt wat er in je hart was gezaaid. Dat is het zaad dat langs de weg viel. Die vogels kwamen en zij pikten dat op. Daarom is het zo belangrijk, wanneer wij naar het woord luisteren, of dit ook zelf lezen, dat wij zullen begrijpen wat er geschreven is. Als wij niet begrijpen, wordt het gewoon weggerapen door de duivel. Het zal geen effect hebben, geen gevolg hebben. Als je zelf niet begrijpt, vraag iemand die daar iets van kent.
of krijg een concordantie. Via Google kan jy ook veel te wete kom over een bepaalde tekst. Dat ek ervaren. Nie altyd juist, maar veel daarvan geef nieuwe insigte. Er staan ook Bybelkommentaar. Verskillende vertalingen van die Bybel kunnen ook ons soms helpen daarbij. Soms ben ek in my stille tyd bezig of aan het voorbereiden en dan liggen er 4 of 5 Bybels. Omdat er een tekst is die my aanspreekt en dan wil ek weten, dat kriebelt. En toe kan ek krabben en moet ek weten. Wat is hier aan die hand? Wat zeg hy eigenlijk? En dan wil ek te weten komen, zodat die duivel dit niet van my kan roven. En dingen die jy so self gaan ontdekken, gaan uitspitten, dat zijn normaal ook die dingen die je nooit meer vergeet. Want je het waar moeite voor gedaan. Dat blijft deel van dit wat God aan jou geopenbaard heeft. Er zijn ook mensen die het woord van God horen en het onmiddellijk blij geloven. Klinkt dat bekend? Dat is het zaad dat op rotsgrond viel. Want het geloof van die mensen heeft geen wortels. En geloof zit niet diep. Ze geloven wel een tijdje. Maar als er problemen en moeilijkheden komen omdat ze het woord geloven, verliezen ze hun geloof. Waarom komen er problemen en moeilijkheden? Omdat ze het woord geloven. Vervolgen, moeilijkheden, problemen komen omdat ze het woord geloven. De bedoeling is om dat woord krachteloos te maken. Dit is waarom die moeilijkheden en die vervolgingen en die problemen komen. Gods woord is gezaaid, er was geloof geweest en die moet het krachteloos gemaakt. Dat woord moet geloofd worden. Er zijn ook mensen die het woord horen, maar hun geloof wordt verstikt door de zorgen van de wereld en het verlangen naar geld. Er groeit geen vrucht aan hen. Zij zijn het zaad dat in de distels is gezaaid. Het wordt verstikt. Mensen hebben gewoon geen tijd om aandacht te geven aan het woord. Zij zijn met van alles bezig en om geld te verdienen en er zijn zoveel activiteiten waarmee wij bezig kunnen zijn, dat Gods woord op het achtergrond geraakt. En omdat wij geen aandacht daaraan geven, komt het tot niets. Wanneer wij wel aandacht geven aan, laat me zo zeggen, hoeveel aandacht wij geven aan Gods woord, bepaalt de hoeveelheid zegen die wij daaruit gaan ontvangen. Geen aandacht, geen zegen. En door aandacht schenken aan Gods woord en daar wel moeite voor doen, zullen we ervaren, daar komen veel zegen uit voort voor ons. Dit begint te spreken tot ons. Op een bepaald moment ervaren wij, nu praat God met mij. Vanuit zijn woord. Het zaad dat een goede aarde is gevallen zijn de mensen, die mensen die het woord horen en begrijpen en aan wie ook vrucht groeit. Bij sommigen 100 keer zoveel, bij sommigen 60 keer zoveel en bij sommigen 30 keer zoveel als dat er gezaaid was. Nou, in die Bijbel zijn er voorbeelden van verschillende personen die vervolgd werden omwille van het woord dat tot hen gesproken was. En vanuit de gelijkenis van de zaaier beseffen wij dat die bedoeling was om dat woord krachteloos te maken, op het stelen van hen, zodat zij daar niet op kunnen gaan rekenen en staan en dat God zijn doel kan bereiken in hun levens. In Matthäus 3 vers 17
dit is dat gebeurde by die doop van Jesus, waar sê hy, 'n stem uit die hemel sê, dit is my geliefde Seun, hy verheug my hart. As God die Vader sprak oor sy Seun, dit is my Seun, hy verheug my hart. Wat gebeurde? Jesus werd die woestyn ingestuur deur die Heilige Gees, ging vasten daar voor 40 dagen, en hy was aan bidden en met sy Vader bezig, en na 40 dagen daagde die duivel op. Wat doet hy? Hy wil dat woord stelen, hy wil kragteloos maak. In Mattheus 4 vers 3, toen kwam de duivel en hy sê tegen hem, als u Gods Seun bent, zeg dan tegen deze stenen dat zijn brode moeten veranderen. Wat waren de laatste woorden die God die Vader tot zijn Zoon sprak? Jij bent mijn Zoon. Waarmee kwam die duivel? Als je zijn Zoon bent. Probeer twijfel te zaaien. Jezus moet zichzelf gaan bewijzen. Hè? En Jezus trapte niet in die val, hij antwoordde met het woord. Wij zijn niet beter dan Jezus. Als Jezus op die manier door die duivel aangevallen werd, zullen wij diezelfde ervaren. Misschien heeft God een woord aan u gegeven, een belofte aan u gegeven. En dan is het alsof al die hel breekt los. Hè? Komen vervolgingen, mensen staan tegen u op en omstandigheden, beginnen andere taal te spreken. Waarom? Bedoeling is alles om dat woord krachteloos te maken. Want als wij het gaan geloven en wij volharden daarin, dan zal die woord vrucht dragen in onze levens. Die zal doorbraken bewerken. Die zal zegen teweeg brengen. Wij lezen dit ook in het leven van Paulus. Dus Oude en Nieuwe Testament. De Handelingen in 9 vers 15 lezen wij hoe dat God sprak tot Ananias. Hij had een visioen. Daar in Damascus, in Syrië. Paulus was op weg naar daar om die christenen te vervolgen. Op weg naar daar kwam hij tot bekering. Jezus verscheen aan hem. En daar was een christen in die stad met die naam Ananias. En God toonde hem een visioen waar God hem aansprak. En hij zei tegen hem, ik wil dat naar die plaats, naar die Rechtheid gaan. Daar gaan je een man met naam Paulus vinden. En ik wil dat je die handen opleggen, want hij is blind geworden. Zodat hij kan zien en hij moet met de Heilige Geest vervuld worden. En Ananias had schrik, want hij had gehoord van Paulus, hoe wreed hij was. Van zijn vervolgingsdrang, hoe achter die christenen aan zaten, mannen, vrouwen en kinderen, om in een gevangenis te steken. Dus hij protesteerde, maar de Heer zei tegen hem, ga, want ik heb hem uitgekozen. Hij moet aan niet-Joodse volken, aan de koningen en aan het volk Israël over mij gaan vertellen. Wat een prachtige woord van de Heer. Ongetwijfeld dat Ananias het ook met Paulus gedeeld, want inderdaad, hij ging naar daar en hij vond Paulus daar bezig om te bidden. En hij legde hem die handen op. Paulus werd vervuld met de Heilige Geest. En hij onmiddellijk begon hij deze woord uit te voeren. Hij begon te prediken. Hij was zo veranderd. En God zegen rustte op hem. Hij had zijn roeping van de Heer ontvangen. En daar in Damascus begon hij te prediken. Wat gebeurde? Vervolgen. Paulus moest vluchten. Hij vluchtte naar Jeruzalem. Hetzelfde gebeurde daar. Hij begon te prediken. Wat gebeurde? Vervolgen. Van daaruit vluchtte hij naar Tarsus. Dat is ook waar hij opgroeide. En hier in Tarsus, daar in Tarsus, verbleef hij 10 jaar.
En in die 10 jaar weten wij niets meer van Paulus. Wij horen ook niets meer van hem. Hij was van het toneel verdwenen. Wat was gebeurd? Hij had Gods woord ontvangen. Hij had het geloofd. Hij had daarop gereageerd. En nu komt die tegenstand. Nu komt die vervolger. Alles daarop gericht om dat woord krachteloos te maken en te steel. Dat Paulus zou verdwijnen van die toneel. Geen haan sal daarna kraaien, hè? Iemand die so bekwaam was, soveel wysheid, soveel kennis had. Hij was echt een kenner van die wet geweest, van die Oude Testament in die tijd. En God kon hem so gebruiken. Paulus van die toneel verdwenen. Maar intussen was er vervolging in Jeruzalem uitgebroken en die discipelen of die vervolgeling van Jezus werden verspreid over heel die bekende wereld van die tijd en overal gingen zij het woord verkondigen. Onder andere in Antiochië. Antiochië was de eerste gemeente die onder de heidenen ontstond. Niet onder Joden. Echt onder Grieks sprekenden en zo. En er brak een kleine opwekking daaruit. En Barnabas was een heel bijzondere man met een heel bijzondere gave. Hij ging echt naar mensen toe om hen op te richten. Christen. In Jeruzalem, toen die discipelen schrik hadden van Paulus, was het Barnabas. Die Paulus bij de hand nam en voorstellen aan die discipelen, zei hij is oké. Zijn tanden zijn getrokken. Zijn slagtanden. Nou, Barnabas werd gestuurd naar Antiochië. Door de kerkleiders in Jeruzalem. Hij moest gaan polshoogte nemen. Ze hebben gehoord van die nieuwe gemeente die daar ontstaan is, van die dingen die daar gebeurden. En ze stuurden Barnabas. En hij zag wat daar gebeurde en hij dacht, hier hebben ze een goede leraar nodig. En wat deed hij? Hij ging op zoek naar Paulus. En hij vond hem daar in Tarsus. Ze gingen hem halen, brachten hem naar Antiochië. En God herstelde zijn bediening. En vanuit Antiochië werd hij uitgestuurd op zijn zendingsreizen. En het veranderde heel die bekende wereld van die tijd. En zo hebben wij ook vandaag een groot deel van die Nieuwe Testament geschreven aan die verschillende gemeenten, de zendbrieven, door Paulus. Maar er was een moment waar ik denk, waar Paulus dacht, Heer, u hebt mij geroepen, ik moet gaan prediken. Ik moet de mensen gaan vertellen over u. En zie, waar zit ik nu in Tarsus? Wat doe ik hier? Alles het gevolg van vervolgen. Maar God was nog altijd aan het werken. Het was niet alsof God van die toneel verdwenen is. We lezen het ook in het, over David. Hij werd als koning gezalfd. En hij werd verteld dat hij na Saul de volgende koning zou zijn. Een van de grootste profeten, Samuel, zalfde David. Hij zei tegen hem, David, jij bent de volgende koning. David was toen ongeveer 16 jaar oud. Maar hij werd pas 15 jaar later koning. Intussen moest hij vluchten voor Saul. Zijn familie moest van hem niets weten. Toen hij tegen Goliath ging vechten, was zijn oudste broer Eliab daar. En Eliab, zei tegen hem, wat zoek je hier? Waarom ben je niet bij schapen? Je bij schapen zijn. Je bent hier met verkeerde bedoelingen. Je wil alleen toeschouwer zijn en zien hoe dat het afloopt. En David dacht, wat heb ik fout gedaan? Maar iets brandde in zijn hart. En hij ging vechten tegen Goliath en al de rest is geschiedenis. Maar hij moest vluchten. Omwille van het woord.
Die duiwel wist dat die Messias sou uit Dawid sy nageslag gebore word. Die profesieën waren daar. Die duiwel kan lees en hoor. En hier kom Dawid en die duiwel dacht, oh, die woord moet ek gaan steel. Hoe kan hy dit doen? Door Dawid te oortuigen om sy roeping los te laten. Zeg, oké, ek gaan nooit koning worden, so ek gaan gewoon slecht zijn. As ek die gelegenheid krijg, ga ek sou wel dood. Hy deed het niet. Hy bleef trouw aan die Heer, trouw aan sy roeping. Selfs God is in beheer, op die juiste moment sal hy doen wat hy beloof het. En so was dit ook. We lezen dit ook over Josef. Een van Jakob, zijn twee zonen by sy vrou Rachel. Nou Josef was zijn blue-eyed boy. Dat was zijn oogappel geweest. En als gevolg daarvan waren zijn broers jaloers op hem. Zijn vader gaf een speciale kledij. Recht uit die boutique. Speciaal voor Josef gemaakt. En Josef was ook nog een dromer geweest. Hij droomde dat er skoven op die land stonden. Die van zijn broers en die van hem. En die van zijn broers kwamen en hij buigde zich neer voor die van hem. En hij deelde die droom met zijn broers. Hij had nog een droom. Waar de zon, de maan en 11 sterren buigden voor hem neer. Hij deelde ook dat met zijn broers en zijn vader en ze waren niet gelukkig mee. Zijn vader zei ook tegen hem, Jacob, zei, wat denk je wel? Dat ik en je moeder en je 11 broers voor je gaan buigen. Maar er was een droom die God hem gaf over wat later zou komen toen hij in Egypte terecht zou komen. Er was hongersnood waar zijn familie woonde en zij moesten naar Egypte om eten te kopen en op die manier werden zij gered. En die relatie werd hersteld. Maar inderdaad, zij kwamen en zij buigden voor hem. Zoals Jozef gedroomd had. Nou, hij was ongeveer 17 jaar oud toen hij verkocht werd. En hij was ongeveer 30 jaar oud toen hij onderkoning van Egypte werd. Nou, wat is in die tijd gebeurd? Jozef was als slaaf verkocht door zijn broers aan die Midianieten, vijandelijke volk, vreemde volk. Hij kwam in het huis van Potifar terecht, die aan de hof van Farao werkte. Hij werd vals beschuldigd door die vrouw van Potifar van verkrachten. Kwam in die gevangenis terecht, werd vervolgd. Tot een bepaald moment slaagde hij daarin om Farao zijn droom uit te leggen en hij werd als onderkoning van Egypte. Hoe lang heeft dat geduurd? 13 jaar. Nou, wat was de bedoeling van al deze vervolging geweest? Om het woord te stelen. Dat Jozef dat zou opgeven, op een bepaald moment zou zeggen, dat haalt toch niets uit, ik ga gewoon slecht zijn. Ik ga gewoon terugdoen wat zij mij gedaan heeft. Maar hij maakte geen misbruik van die vrouw van Potifar. Toen hij gevangenis was, werd hij niet zoals die andere gevangenen. Hij was een man met integriteit, hij bleef trouw aan zijn Heer. En op het juiste moment ging dat woord in vervulling. Die duivel kon dat niet stelen. Je weet, er was een belofte van God aan Abraham geweest dat het volk van Israël 400 jaar in Egypte zouden blijven en dan zou hij hen daaruit leiden. Die duivel wist van die woord. En toen Jozef richting Egypte ging, dacht die duivel, dat moet ik niet stoppen.
hier is iets aan beweeg en hy wist nie alles, maar ek moet dit hier in die kiem smoor. En dan stuur hy al die vervolging om dat woord te steel. We lees dit ook in die geval van Moses. Hy wist van die belofte van 400 jaar, dat hy iemand, die Israeliete sou dan uitleiden. Moses dacht dat hy dit was. Hy sou sy volk redden. Maar hy wilde op 'n foute manier doen. Hy sloeg in Egyptenaar dood, moes vlugten, kwam in die woestyn van Midian terecht, werd 'n herde van iemand anders zijn skapen. Wat is gebeurd met zijn roepen? Het woord moest kragteloos gemaakt worden. En wij zien zo Gods hand in die zaak, maar wij zien ook die duivel zijn hand in die zaak. Wat deed die duivel? Hij begon zo'n beetje wiskunde te doen. Hij zei, als het 400 jaar is, dan moet die persoon die de Israëlieten gaan uitleiden niet ongeveer geboren worden. Dus werd in het hart van Farao bevel uit te varen met al die jongetjes die geboren worden, die moesten gedood worden van de Israëlieten. Om dit in die kiem te smoren. Maar Gods bescherming was over Moses. En op die juiste moment ging dat woord in vervulling. En zo zien wij herhaaldelijk dat er vervolging komt omwille van het woord. Wij zien dat ook in onze levens. Kan zijn dat de Heer dat u die hart werkt om bijvoorbeeld voor een zieken te bidden. Nu ga je voor die zieke bidden en wat gebeurt? Ze worden zieker. Ze gaan dood. Dat is vervolgen omwille van het woord. Zodat je zal opgeven en niet meer voor die zieken zal bidden. Of die Heer werkt in je hart om te geven. En je gelooft dat wat Heer, als ik geef, gaan U mij zegen. Ik ga die armen geven en ik ga zenden geven, wat ook al. Ik ga die werk in de gemeente geven en U gaat mij zegen. En U begint te geven en wat gebeurt? Alles wat kan breken, breken. Financiën gaan naar beneden. En dan denkt u, dat werkt niet voor mij. Wat is gebeurd? Vervolging kwam omwille van dat woord. En als wij opgeven, is die woord gestolen. Die wordt krachteloos. Of u voelt geroepen en de Heer heeft u een woord, een belofte gegeven, u zal mensen gaan helpen. U gaat mensenlevens veranderen. En nu reikt u uit naar mensen die hulpbehoevend zijn. En wat gebeurt? Ze steken u in die rug, gaan roddelen over u, stelen misschien van u. En dan denkt u, ja, ik denk niet dat dat woord voor mij was. Want als dit Gods woord voor mij was, dan zou het werken. Hè? Wat is gebeurd? Er kwam vervolging omwille van dat woord. En als je opgeeft, is die woord krachteloos gemaakt. Die is gestolen, die gaat niet meer werken. Dus wat moeten wij doen? Wij moeten volharden en blijven geloven. In Romeinen 3 vers 4 zegt hij, God blijft altijd trouw aan zijn woord. Als een mens ontrouw, God blijft altijd trouw aan zijn woord. Als wij zouden blijven geloven en vasthouden aan dat woord, dan zal dat woord tot vervulling gaan.
of dit nu is of over 13 jaar, dit sal tot vervulling gaan. Weet jy, dis wat Abraham ook deed. Hy het 'n belofte dat 'n seun sou gebore word vanuit sy huwelik met Sarah. En u ken dat geskiedenis, op 'n bepaald moment kwam twyfel en hy nam 'n byvrou en ja, die res is geskiedenis. Daaruit is Islam ontstaan, hè. Maar in Romeine, as jy daar gelees, dan sê hy, op 'n bepaald moment ging Abraham geloof en hy sê God is getrou om sy woord waar te maak. Ook hier in Romeine 3 vers 4, God blyf trou aan sy woord. En dat duurde 25 jaar. En toe werd Isak gebore. Iedereen dacht, dit is onmogelijk. My broer, my sis, God is magtig en groot genoeg om sy woord te bewaarheid. Dit wat hy aan ons gesegd het, aan u gesegd het, om dit waar te maak. Geef niet op, volhard. Hou dit vast. Laat nie toe dat dit van u gestolen word. Al duur dit lang. Al spreek in die omstandighede dat tegen. Dat is vervolgen omwille van het woord. Geef niet op. Ik had ook so gevoel op 'n bepaald moment, denk ek, Heer, ek wil nie meer vir die sieke bid. As ek vir sy bid, gaan sy dood. En die afgelope tyd is God weer met my aan het werken. En ek dacht, ek heb 'n begeerte om my terug in die onderwerp te gaan verdiepen. Ek wil nie dat die saad die gesaaid is in my hart, dat dit gestolen gaat word, dat dit kragteloos gaan zijn. Ek wil dat God sy doel daarmee sal bereik. Toen hy na deze locaties verhuisde, gaf God aan my belofte vanuit Genesis. Die Heer sê, ek heb voor jullie ruimte gemaakt. Jullie zullen voorspoedig zijn. Weet je, op een bepaald moment kwam er vervolgen van alle kanten. Van mensen, financieel, vanuit die gemeente, ramp, noem maar op. Dat kwam van alle kanten. En dan komt die duivel met twijfel. Ik zei, was dat wel van God geweest? En toen bepaalde God mij bij deze beginsel. Bij die gelijkenis van die saaier. Vervolgen, kom omwille van het woord. Zodat je niet meer zal geloven, dat je dit zal prijsgeven, zal laten gaan, en dan naar die duivel zijn doel bereikt. Want hij weet, God wil iets doen. Hij wil doorbraken bewerken, hij wil mensen redden, hij wil iets doen en ook in deze omgeving. Maar als ik het zou loslaten, en denk, oké, daar wordt maar niets, ik pak op, ik vertrek. Wat is dan gebeurd? Het woord is krachteloos geworden. Jaren geleden, en ik ga daarmee afsluiten, een stad, een centrum van Zuid-Afrika met die naam Bloemfontein. Dat is een dorp die bekend is voor zijn rozen. Ze noemen dat ook de rozenstad. Ik weet hoeveel ik van rozen houd, hè? Dat is mij die mooiste bloem. Marinel, zoals de nacht van Esther, zij woont in Bloemfontein, hè? Ik weet niet of er nog zoveel rozen zijn, maar dan noemt Bloemfontein. Nou, die rozen die vroeger daar volop waren. Nou, in Bloemfontein was er een gemeente geweest. Geen groot gemeente, 200, 300 soort
In Suid-Afrika is dit nie so groot. Maar op 'n bepaald moment was er 'n profesie geweest aan die gemeente. Die profeet kwam en hy sprak die profesie uit. En hy sê hier gaat 'n opwekking ontstaan en dat gaat op die plein van die stad, gaat de stad. Die gemeente had er nooit iets mee gedaan. Sy dachten, wij zijn niet zo groot, we hebben niet die finansies om zoiets op te starten en te gaan evangeliseren, we hebben niet die mensen, ja noem maar op. Dus we hebben er nooit iets mee gedaan. Jaren later is die voorganger, was al oud, gestorven. En sy kregen een voorganger van buiten, een jonge man, om daar voorganger te worden. En hij was daar nog niet lang, toen hoorde hij van die profetie. Iemand had hem daarvan verteld. En iets gebeurde in zijn hart. Hij zei, maar dit is wat God wil doen. En hij begon met evangelisatiesamenkomsten op die plek. En onmiddellijk brak er herlewing uit, opwekking. Mensen stroomden in namen Jezus aan. En vandaag, weet ik nu, laatst wat ik gehoord heb, waren ze met 7000 of zo. Die van Adboshof, die kerk. Ik weet niet hoeveel zijn zij nu, maar ik weet die verkeersdepartement van die politie, die moet op zondagen moeten zijn agenten naar daar sturen om het verkeer te regelen. Als die kerk uitkomt, zet alles vast. Dat het file. Maar het is daaruit ontstaan. Er was een profetie, er was een woord uitgesproken. En dat lag maar daar. En die duivel probeerde het krachteloos te maken door omstandigheden, door leugens te verspreiden. Het zal maar niets worden. Kijk naar die omstandigheden. Jullie hebben niet wat nodig is om dat te doen. En er kwam een man die dat geloofde. En het woord begon te werken. En het woord bracht voort waarvoor het bedoeld was. Mijn broer en mijn zus, wat kan God niet in en door uw leven doen? In mijn leven. Als wij terug die belofte gaan oppakken. Die God in die verleden al tot ons gesproken heeft. En als wij gaan zeggen, Heer, ik zal geloven. Ik neem dit terug op. U zal dit waarmaken, mijn leven. En weiger om dit los te laten. Blijf dit bidden, blijf dit geloven. Het is God die zorgt voor de resultaten. Wij hoeven dit niet te doen. Hij bewerkt die doorbraak. Hij bewerkt die voorziening. Hij bewerkt jou. Zullen wij dat doen? Ja. Laat ons bidden. Vader, dank u wel voor uw woord. Ik bid voor elkeen van onze leden, Vader, ook mensen die naar deze boodschap zullen kijken op internet. Ik bid, Vader, voor elkeen van ons. Leid ons terug, Heer, naar uw belofte. Uw woord die u aan ons gegeven heeft, misschien ver in het verleden. Leid ons terug naar die woorden, Vader. Leg dit opnieuw vast in onze harten. Help ons, Heer, om het terug op te pakken en te gaan geloven. En dank u, Heer, dat u zal zorgen. Voor die antwoorden. Voor die doorbraken. Voor die zegen. Voor dit wat u door die woord wil voortbrengen. Wij danken u daarvoor in Jezus' naam. Wij prijzen u daarvoor. Amen. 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 Die Heer zegen.